Doet het been wie, roen het maar jerms bij de leerdel. Woert dat de sleet een veert wie, de veert een grote rivier en deze waterplossen de zee. Doet het been wie, wist het net dat het been wie. Alles hier voor hem een ziel. En alle zielen wie een ien. De Boorne, Fries de Boorn, ook bekend als het Ouddiep of Koningsdiep, is een riviertje in Friesland dat stroomt van Bakkeveen tot Insum. Historisch stroomde het langs de Rauwert, Raad, waar het uitmondde in de Middelzee. Omstreeks 1200 was die zo ver dichtgeslipt dat er een afwateringskanaal naar het Sneekermeer moest worden gegraven. Friesland had geen grote rivieren. Ze binnen kwad, ze beginnen samen ergens en ze houden in één nek weer op. Maar elke rivier is uniek, oeroud en daarom bijzonder. Als ben ik gewoon deze boon en voor mij wie hij meer als alleen een rivier. Ik reis er mij nooit verliezen, doet alles spannender en mooier weer. En als streken 4 achter de horizon, naar het plak dat hij begint, naar de bron. Een plak dat ik iedere zeldziekje moest, want net iedereen wist wat het wie en hoe dat eruit zag. De boon schonk mij mijn dromen en mijn verhalen. Nou ben ik al lang ergens oors en soms lijkt het als ik mijn verhalen kwijttrekken ben. En die bron, die had ik nog hield net zo. Maar had ik er wel eens echt naar zocht. Theekoepeltje, park maar hek en deftig hoes. Hier is dit een kasteel. Ik ben er wis van. De Koperen Burcht. Maar waar dan? Ik ben Bart, het jonkje uit Ivanhoe. Ik zit bij zijn huid achter op zijn brommer en wij rieden terug akkeren. Vaak denk ik dat ik hem sjoch, een ruïne, in de bjemmen achter het voorname gebouw, onder het wetter. Maar wij gaan altijd viesten te hut. Nee, je stond helemaal net een kasteel. Dat lijkt het misschien wel een beetje zo. Maar dat is het net. Het is een gebouw wat u schonken is. Toch Volkert Harmen Kuipers. Die is hier geboren in Akkrum in 1843. En die is in Amerika rijk geworden. Toch hele goede zaken te doen. En Kopersburg, omdat Frank Cooper geboren werd als Frank Kuipers. Volkert Kuipers. Maar dat konden ze in Amerika net goed uitspreken, vandaar dat het Frank Cooper is. Volkert werd geboren aan de Waanswal. Dat was een drukke vaart dus, de Boorn. En dan wil je altijd leven voor de door langs. Dus ik denk dat dat ook een reden is
dat hij wat avontuurlijk insteld wie. En op die manier denk ik dat hij het idee opvatten had om naar Amerika te gaan. Hij had werk zocht, had er kriegen. En toen had er na heel lang wrotten en wramen, om het samen te zeggen, had de kapitaalmaker had de twee grootste warenhuizen in Amerika zetten te weten in Chicago en New York. Elke keer kwam hij weer om in Akrum om zijn heid te bezieken, want zijn man wie al verstoren. En toen zeggen dus hoe de ouderij hier aan tafel weer. Vandaar dat het idee kwam om dit mooie gebouw hier achter u aan de arme bevolking van Akrum te schenken. De eerste reden dat er in de kranten kwam. De opening van dit prachtige gebouw, dat weer in 1901. En de tweede keer, 4 jaar later, maar de begrafenis van hem en zijn vrouw. Ze werden beide in Amerika verstorven, maar woonden hier graag in het mausoleum, wat de bouwlitten hier, begroeven worden. En dat geschiedde. En toen kwamen ze hier bij het mausoleum. Toen werden de kisten 2 centimeter te groot. En dat was dus een probleem. Uw dorp is een van de 2 oudste van Friesland. Dat weten allebei in oude boom. Bonifatius had hier rond de boom overnachten voordat hij in Dokkum vermoord werd. Dat leeuw allebei uit de oude boom. En daar ben wij grutskop. Maar soms, heel soms, denk ik wel eens
hoe wist die man waar het oude boon lag en hoe kwam hij hier eens? Er waren toen toch nog geen dieken. Maar zijn gedachte, het wordt het nooit lang. De mensen denken dat dat komt vanwege de rivier, de Borne, Sayeti. En men denkt, nou, Sassela de Boon, dan ik wel ons hier naar me komen wezen. Maar in 1622 schreeuwt Winsemius in zijn kroniek heel wat oors. Die schreeuwt dan dat het dorp Born heeft de namen van den Borne of Bron. Welk fontein of springend water is, boven welke in voortijden de ingezetenen die kerk gebouwd hebben. En dat zullen we omrennen naar Bonifatius. Bonifatius die voert om wal zet hier in Boon, een boanne ontdekt. En boven die boanne werd hij udoopt, een kapeltje bouwt. Later wordt dat de Pancratiuskerke en zo'n 1753 is dat dan de huidige Doelhofkerke. In 1728 is in de Tour de Bliksemslijn en in 1753 is het schip met de zijbeuken van de oude Pancratius aanbrutsen. En toen is de Doelhofkerk gebouwd zoals die nou is. Maar toen is echt die put wat in de vergetelheid rekken. Tot aan 1954, toen waar het huidige interieur in de kerk gezet. En Jelle Hofstra, de timmerman, echt kerkelid die erbij belutsen wie, die vond op een gegeven ogenblik op de ranen van het toor een hele diepe put. Nou, die put die is weer volgooid met puin en we weten alleen nog het plak. Maar we hopen dat er in kwattens weer riepen je. He took with him a picket number of his personal folders and pitched the camp upon the bank of the river Borden, which flows through the territoires called Westereke and Oster and divided hem. Dat staat in een vita, het is al wat Engels, over Bonifatius uit 166. Borne, dat is zelfs de Boon. En Westereke en Oster, dat binnen Westergo en Oostergo. Dat binnen een paar streken waarin Friesland verdeeld wordt. Wij gingen vroeger te zwemmen als band op een plakje boeten naar de Boon. Dat nemen we de Zoonheuvel. En ik wist zeker dat tot het plak weer werd Bonifatius koning Redbad van de Friezen dopen zoeken. Maar koning Redbad die weigerde, doet er dat zijn onchristelijke voorvaderen net in de hemel mochten. Later begreep ik dat een plakwest had werd strooisoon opslaan wie. En dat verhaal van Redbad, dat klopt het eens ik net. Want Redbad die wie al deer voor dat Bonifatius hier kwam. Maar ik haal op internet kaarten gevonden en de kerst op de Boon vroeger een iepen verbinding hier met de IJsselmar, de Aalmeren. Nou, en Bonifatius, die is uit Utrecht waar hij kwam, per boord deze kant op. Dus hij kan zo onder haas oorslaan wijzen deze kant op en dan is er de Boon absoluut hier ik wijs, denk ik. Ja, en als we dan ook nog weten dat de kerken in dit venige gebied op een terp gebouwd is, dan is het verhaal van die boanen die er dus voen is, en die in 54 hectare ondutsen is, kan dan heel wel klappen met het verhaal van Bonifatius.
Eindelijk is het Safir. Ik vaar over de horizon. Ik ben er nog vlakbij. Hier begint die nieuwe, onbekende en spannende vraag. Wij in deze bosken mijn helden, vind ik je de Mali die te krekt zijn uitjoggen als de cowboys op televisie? Hier mag ik fantaseren over wat ik wil. Hier krijg ik verlangens die ik zelfs nog net begreep, maar die het helemaal alleen van mij binnen. Hoeveel jonkjes hebben we net onder dit wette boaten, alle keer maar hun eigen dromen en hun eigen horizon? Op mijn 15e meende ik mijn ideale vrouw te hebben gevonden. Ik droomde ervan haar aan boord te nemen van een kano en haar zachtjes voor te peddelen over de Opstelandse Compagnonsvaart naar het Koningsdiep, een van de grote 4 rivieren van Friesland, achter mijn geboortedorp Terwispel. Het ging niet door. Ik had geen kano en zij was ook 15, maar vond mij veel te jong. Ze wilde niet, ook niet toen ik het de volgende 3 jaar lang keer op keer bleef vragen. Kennelijk moest ik ergens anders een geliefde zoeken. Nou, dat worden wel even dat mijn derp in Amsterdam belangstelling hier voor een jonkje uit Friesland. Je moet je er eerst wel een beetje in vechten, want dan ben je zo'n puberjongen die nog maar een paar poekels op een kop omrint en daar had de vrouw net direct de belangstelling voor. Als ik me eenzaam voelde, dan ging ik vaak te Keurien achter het oude station Sloterdijk. Daar heb je een hele opspuiten gebied. En mijn willige bosjes en zo, dus dat liep het dan wel wat op wat je bij steken diep langs de kant staan, sjoggen. En ja, daar ren je dan wat om. Geen rivier verzeild, want we opspuiten gebied, dat wie ik surrogaat, maar het liep er toch wat op. En dan dacht ik, ja, het had diep en dan een kano en daar een vrouw in. Mooi. Ik was intussen in werkkringen verzeild geraakt, zoals de Sleep-In aan de Looiersgracht in Amsterdam, waar ik een Zweedse vrouw ontmoette die ik voor ideaal aanzag. Ze nam me aan boord van een vaartuig, per trein, reisde vervolgens Göteborg voorbij, waar ze me haar woning midden in een bos liet zien en ik haar vrienden leerde kennen. Na 3 weken chlorofiele harmonie kwam haar echtgenoot terug en kon ik wel weer gaan. Haar vrienden bleef ik echter zien. Ik leerde Zweeds en dacht mijn wortels uit Terwispel in het Zweedse woud terug te vinden. De herinneringen aan dat beeld van mij in een kano, wat nooit plakvoen had. Het is eigenlijk zo een beetje voortzakken. Het beeld, maar wel de behoefte om daar vaak heen. Maar nog je weer ben, denk ik, ja, ben kwart maar eens zien hoe dat er ik op oren steken bij leidt. Ik vind het een prachtige rivier met een soort meanders erin. En daar heb ik altijd wel wat mee aan, maar zo schreeuw ik.
Doet het baan wie, hier het een duidelijk beeld van een paradies. En nou nog op zijn best een vermoeden. Koe het hem net voorstellen. En skril het er nou voor de bek. Doet het baan wie, smeert het een stok als speertje in de beermoen. En die trillet er nou nog. Volkert Kupers ging echt naar Amerika. In oude boon wachtte ze op het iepenmaatje van de Bonifatiusput en atte, volgens zijn ideale vrouw, voor de horizon naar Zweden. Vroeger was elk stuk land moeiteloos een prairie, wie een ppm een voort en in de vierterlijnen de bergen. En nu ben ik er heel wel hinnenveen, maar de bergen zullen heel tijd net. Blauw is achter de horizon. En hoe vier mag ik ons nog? Ik ken het verder hier, eindigt mijn tocht. Maar begint de rivier hier? Is dit dan een bron? Een bron is toch een put, een borrel in God in de groen, een iepening in een berghelling? Ja, het is hier heel oors en lang net zo spannend als hoe ik mij dat als ben voorstelde. Maar hoe lang weet ik het al eens al? En is dat de reden dat ik hier net jeder binnenkom ben en dat ik al heel lang in Amsterdam ben? Spietig. De boon had heel door geen echte bron meer. Tenminste, zal ik het. Maar misschien heet ik alleen nog maar in mijn holle bestien. Maar de boon stroomt je vol, al duizenden jaren. En dat blijft bijzonder. En zolang hij bestaan blijft, is deze rivier vol een bron. Een bange, met oude en nieuwe verhalen. Maar die komen net meer zelfs, like je tijd. Nou maak je ze zelfs op ziekje. Walks with a river in kind of dream, hand in hand, the all-knowing river and me. To the clamor of rushes and deeply bowing trees. Drunk making blossom the blood